funny world, fading now. Black and white, blending somehow. And I bring nothing except the state I'm in. I feel something so real. Dames en heren, vanaf februari 2018 terug in het theater. Shifting Daylight met Something So Real. Bram Bol, Ingmar Spaar en René van Koten met mooie eigen liedjes. Liedjes van muzikale helden. En een paar musical liedjes. Mis het niet, kom naar het theater. Shifting Daylight vanaf februari 2018. Something So Real. Tot dan. And I bring nothing except the state I'm in. I feel